Het is 8 juli 2023 en we reizen terug naar huis vanaf onze Griekenlandreis. We kamperen aan de Neckar, vlak bij Heidelberg. Een hele mooie plek. Aan de overkant van de rivier is de haven van Neckarsteinach. En daar komt de boot al aan, want we gaan een bootreis maken naar Heidelberg. Ik had via internet tickets gekocht, heel handig. Totaal €44 heen en terug voor 2 personen. De boot keert om. We zien onze camper staan, daar op de camping Unterm Dillesberg. En vlak bij Neckarsteinach heb je 4 burchten. De Vorderburg, hier zie je de Mittelburg en hier de ruïne van Hinterburg. En daar als een zwaluwnest Burg Scharlik. En deze ober, we hebben 2 cola's bij hem gekocht, hij zal later komen afrekenen. De uitzichten die zijn geweldig. We komen bij het plaatsje Neckargemünd. 14.000 inwoners. En hier heb je ook een sluis. Deze boot die komt er net uit en wij varen erin. We zakken bijna 4 meter naar beneden en je kunt, net als in Neckarsteinach van het vorige filmpje, via deze sluis de Neckar te voet oversteken. Wel op eigen risico. En dit lijken me Nederlandse roeiers aan de vlag te zien. We naderen Heidelberg, ook hier weer een sluis. In de verte zie je de contouren van de oude brug, die Alte Brücke. Oftewel de Karl Theodorbrug. En hierboven Schloss Heidelberg. Hier nog een animatie van deze betoverende bootreis. Hier heb je Neckargemünd. En de Neckar die meandert gewoon door richting Heidelberg. En hier stappen we allemaal uit. We zijn in Heidelberg. Nou, toch wel een hele mooie boottocht. Ja. Het minder mooi was dat ik 2 cola bestel. Ik reken het af €7,80. Ik geef een biljet van 20 en hij zegt dat hij maar een tientje heeft gekregen. Ja, dat zit mij niet lekker. En hem ook niet, want we hebben hem daarna niet meer gezien. Laat hem er gelukkig mee worden, Tom. Ik hoop het. Met dat tientje. Ja. Heidelberg heeft de oudste universiteit van Duitsland. En hier rechts heb je de Mensa voor de studenten. We lopen via de Hauptstraße, die loopt parallel aan de Neckar door de stad. Standesamt Heidelberg, hier kun je trouwen. Maar ja, we zijn al getrouwd. Hier zijn we bij de oude brug met de beroemde Brückenaffe. Hij houdt je een spiegel voor en door tegen de spiegel te wrijven keer je gegarandeerd nog een keer terug naar de stad. Maar de meeste toeristen die gebruiken de aap om een selfie te maken.
Dit is de brugpoort met 2 tweelingtorens, 28 meter hoog. En hier zie je nog een keer Schloss Heidelberg, die torent overal bovenuit. En dan wordt het toch tijd voor een terrasje, niet wetende wat ons nog te wachten zou staan. Op de laatste vakantiedag, morgen naar huis. Ja, Groetjes uit Heidelberg. Dit is om het af te weren. een heerlijke Chardonnay. Straks met de boot weer terug naar Neckar Steinach. Steinach. En morgen om 1:10 dan trappen we hem op. Dat we voor het onweer in Nederland thuis zijn. Gezondheid. Hoi. Op deze 8 juli is er een feest in Heidelberg, namelijk het Rata Yatra Festival. Met een optocht door de stad en vanavond ook nog vuurwerk. We willen de boot van 4 uur terugnemen naar Neckar Steinach, maar tot onze grote verbazing gaat dat gewoon niet door. De boot van 4 uur ging niet. Er was feesten in de stad Van Aal met vuurwerk aan de brug. Alles is afgesloten. En wij wisten het niet omdat wij een ticket online hadden. Dus in het bureautje was er een beetje paniek. En uiteindelijk hebben ze besloten al het geld terug te betalen. Dus ze adviseerden ons om met de trein terug te gaan naar Neckar Steinach. Dus we hebben 2 kaartjes verkocht in een automaat. Nou, die automaten die zijn van 1945 volgens mij. Maar in ieder geval, het lukte. 2 briefjes van 5 euro erin en 2 muntjes van 20 cent weer terug. En nou gaat die volgende, die gaat zo meteen denk ik op een kwartiertje. Dit is de S-baan S2. S2. Nou, we gaan het beleven. Zeker. We gaan dus met een overvolle trein terug naar Neckar Steinach. En deze nijlganzen die kijken ons meewarig aan als we doodop weer terug bij de camping aankomen. De volgende morgen vertrekken we voor onze laatste etappe van deze fantastische reis tot nu toe. Eerst even starten. We zijn nog nooit zo vroeg weg geweest. Maar er wordt onweer verwacht in Nederland. Noodweer. Hagelstenen van 1 centimeter groot. En dat komt ongeveer tegen 1 uur of 5. Dus we willen ruim van tevoren thuis zijn. Dit was een hele mooie camping. Een hele mooie plek. Dus we hebben nog heel veel werk te doen. Maar desalniettemin hadden we een mooi plekje aan het water. Gisteren was ook een mooie warme dag. Vandaag wordt het ook heel heet. Code geel, hitte. En code rood en oranje in Nederland vanwege het onweer. Ik ben nu aan het lozen. Het duurt altijd even. Maar dan gaan we om 8:30 rijden. We nemen afscheid van de Neckar en van campingplaats Unterm Dielsberg. En we rijden naar huis. En we komen weer via Heidelberg. Hier zie je weer die Alte Brücke. Alleen nu zonder allemaal toeristen. Achter Heidelberg gaan we de autobaan op. Richting noorden, richting Twente. En tegen 1 uur of 3 hopen we terug te zijn in Haaksbergen. Dit is Haaksbergen en het is 3 uur. De route van vandaag, saai over de autobaan, 415 kilometer in 5 uur en een kwartier. En ruim op tijd thuis voordat het gedonder begint. Wil je meer informatie over onze 8-weekse reis naar Griekenland? Ga dan naar onze website www.temontour.nl. Daar zie je onze routes en de bezochte kampeerplekken. Het was geweldig. Ook de complimenten nog aan de NKC.
Griekenland op je gemak. We komen er binnenkort nog even op terug.